Mijn naam is Oeman en ik werk als sociaal ondernemer om bedrijven en nieuwkomers samen te brengen en te kijken van hoe kunnen we het best samenwerken. Ik slag in de brug tussen de nieuwkomers en de bedrijfswereld in die zin dat ik vooral kijk met bedrijven die het heel erg leuk vinden om met nieuwkomers te werken van oké, hoe kunnen we dat doen? De doelstelling is dat we 10% van alle vrijwilligers van Welcome to the Village dat nieuwkomers zijn. Dat is wel heel erg tof, want Welcome to the Village heeft 500 vrijwilligers. En de werving daarvan loopt echt hartstikke goed. Het is een heel plezierige samenwerking. Ik ben Basel Raya. Ik kom uit Syrië. Ik wil werken. Ik kan niet altijd blijven in thuis. Ik kan maken tafel, stoelen. Dat is heel leuk. Ik ben geboren in Iran en we zijn dan naar Duitsland geëmigreerd toen ik heel klein was, toen ik 3 was. Ik heb daar ook de ervaring gemaakt van hoe voelt het als je een andere huidskleur heeft en buiten eigenlijk de algemene samenleving staat. Ik had nooit gedacht dat ik die heel slechte ervaringen eigenlijk als een heel goed voordeel nemen kan voor mijn werk hier.